Oefenwedstrijden, spelregels testen, foto's maken. Het was een drukke week. Welkom bij Excelsior Weekly. Zitten jullie haar goed, jongens? Ja, vandaag is de selectie weer op de foto gegaan tijdens de jaarlijkse fotopersdag. Nou, de groep is nog niet helemaal compleet, maar de teamfoto, die is er alvast. Nou, wil jij nou de WK-finale beleven in een echte voetbaltempel? Kom dan zondag naar het Van Dongen en de Roos Stadion. Het wordt namelijk omgetoverd tot WK Walhalla. Om 3:00 gaan de poorten open en kun je live vanaf 5:00 naar het slotduel kijken. Scheidsrechter Edwin van der Graaf legde onder grote interesse van de spelers de spelregels nog eens uit. En een speciale aandachtpuntje dit keer voor de videoref. Excelsior heeft de eerste twee oefenwedstrijden van dit seizoen winnend afgesloten. En trainer Adrie Poldervaart was duidelijk. We scoren een hoop. Maar ja, goed, de logische vraag is ook, we krijgen er ook iets te veel tegen. Dus, maar goed, ik kijk vooral nu naar de dingen eventjes die goed gaan. Gelukkig kunnen de mannen daar volgende week in het traditionele trainingskamp in Delden aan werken. Tot volgende week.